Na 12 uur. Ook daar dan. Dus als je nog gaat hups, dan een uurtje geren. Ja, ik heb een jarretel om, maar dat is me ook wel afgezakt. Wat heb ze nu dan nog al? Och, niks meer, ja. Alleen een 13 J-panty. En er zitten ook de gaten in. Oorlog bij ons toes. Oorlog. Loker. Net zoals in de stadsmoer. Loker. De chique tieten eten. Nee, Hoe gaan ze die eten? dikke tieten. Nee, wat een dikke frieten eten. Dikke frieten. Dikke frieten. Chique tieten. Dikke tieten hebben ook. En chique tieten hebben, maar gewoon dikke frieten eten. Kun ze dat nog een keer herhalen? Dikke frieten, dikke shitten, tieten. Ik heb nooit. Dat komt toch? Maar wat gewoon is, ik heb mijn gedachten gewoon heen en weer. Ik ken er niet meer, ik heb er geen vat meer op. Het is heel erg. Kijk, daar zullen we eens even over dit andere kalender. Dit er niet vooruit komt. Wacht eens even. Met zonder snor? Wacht, nee. Wie is dit? Diana Roskamp op het Noordje Jazz. In Maastricht. Nee, in Rotterdam. Hoe is dat? Ja, mijn voor. Ja, Wensen, ik heb ook een Noordje Jazz. Kun ze die nog opzetten, die plaat? Nee, ik heb ze niet meer, ja. Wat is ik? Kijk toch hier in de scooter. Ja, maar. Ja. Frieten eten. Dikke frieten. Kijk hier, de Rob de Nijs. Och ja. Och hier, kijk hier, lekker eens op de grond. Dit is de schoonste. George Benson. George Benson. Night. Oeh, give me the night.